ago, somewhere after dark, friends and I were smoking reefers in the park. And just at the height of the fun, the silver buttons came and said, you got to go, 'cause the cops are free of rock and roll. The cops are free of rock and roll. The cops are afraid of rock and roll. I say, hey buddy, that ain't fair. Nou, ik ben begonnen in een fanfare in Olle Pekel. Daar zullen de luisteraars van Omroep Friesland niet bekend mee zijn. Wel met fanfares? Wel met fanfares, maar niet met Olle Pekel. Nee, het was in Nijenpekel trouwens. En toen ben ik gitaar gaan spelen uiteindelijk. Ik begon op trompet, toen ben ik gitaar gaan spelen. En toen, ja, op een gegeven moment ga je de puberteit in... en dan krijg je gevoelens en daar ga je dan liedjes over schrijven. En zo is het begonnen. En nou ja, deze hobby is nu aardig uit de hand gelopen. Ja. En nu sta ik hier. Op een gegeven moment wordt het serieus, hè? Ja, op een gegeven moment wordt het serieus. Ja, ik heb een KVK-nummer zelfs. Wauw! Ja. The band was playing rock and roll. Pulled all the pins out of you, down. And your loving was feeling so. Ik luister naar heel veel en dan word je heel veel beïnvloed door van alles. En zo komt dat dus telkens per ongeluk een beetje in de muziek terecht. Ja. En ik vind dat zo mooi, dat zou ik helemaal niet willen tegenhouden. Dus natuurlijk, dan gaan we ska doen. Dan doen we blues, dan doen we rock'n'roll. Dat vind ik allemaal leuk. Dus ja. Het heeft allemaal wel een bepaalde vibe van de beuker in energie. Ja, serieus. Night Susan. Nooit Susan, ja. Night Susan. Ja, je moet het altijd even vertalen in het Fries. Maar nee, ik ben nooit Susan. Ja. Wat is het persoonlijke verhaal wat je probeert te vertellen? Ik heb best wel pittige teksten. Ja, ik ben best wel politiek gericht, zou ik zeggen. Ik heb een bepaald wereldbeeld. En, vertel eens in het kort. In het kort? Nou ja, ik denk dat veel rechtse mensen zullen mij een linkse rat noemen.